Waarnemend burgemeester Josias van Aartsen bracht vandaag een bezoek aan Wittenburg, de buurt waar afgelopen vrijdag bij een schietpartij de 17-jarige Mohamed Bouchikni om het leven kwam en twee anderen gewond raakten. Van Aartsen begon zijn bezoek bij het buurtcentrum Wittenburg. Hier openden twee nog onbekende schutters het vuur. Bouchikni liep stage in het buurthuis. Er wordt aangenomen dat hij niet het doelwit van de schietpartij was. Gisteren bracht Van Aartsen een bezoek aan Bouchikni's familie. De burgemeester ging vervolgens naar buurthuis De Witteboei, waar hij het gesprek aanging met buurtbewoners. Dit waren verschillende groepen, waaronder moeders die zich zorgen maken over hoe de buurt eraan toe is. Ook sprak hij met mensen die tijdens de schietpartij aanwezig waren, mensen die op school in de buurt werken en mensen die zich gemeld hadden omdat ze graag met de burgemeester in gesprek wilden. Na zijn gesprekken met de buurtbewoners gaf de burgemeester een kort interview. Sprake van heel veel rouw in de buurt. Zeker de Marokkaanse gemeenschap voelt zich eigenlijk ook na een eerdere moord hier slachtoffer. Dat begrijp ik ook heel goed. Ik ben heel blij dat als je goed met de mensen doorpraat, en daar heb ik ruim de tijd voor genomen, dat er ook heel veel optimisme kan zijn, omdat er een enorme behoefte is aan verbondenheid hier. Maar er is veel werk te doen en dat gaan we dus doen. Ik heb niet voor niks een gemachtigde namens mij die een hele hoop werk kan gaan doen. Maar ik zal dan zelf, ik heb ook beloofd dat ik weer terugkom. Ik doe dat wat dat betreft net zoals ik dat in Den Haag gedaan heb. Wat op de reactie van de moeders stemt ook tot hoop. En waar heel veel aandacht aan moet zijn, zijn ook de kinderen die erbij waren. Dat daar van slachtoffers wil, maar ook van de scholen hier. Er is hier een voortreffelijke directeur van de basisschool die denk ik fantastisch werk kan doen, maar de jongeren vergen ook heel veel aandacht. Door nog eens uit te leggen wat we hebben gedaan en wat voor hen natuurlijk ook heel belangrijk is, dat er snel helderheid op komt. En ik hoop dat het Openbaar Ministerie dat met de rechercheurs die erop zitten, dat is een hele berg rechercheurs, duidelijk kan maken ja, wat er hier nu precies gebeurd is, want dat weet ik ook niet precies. Wat veel mensen vinden dat u te laat bent hier? Nou, daar heeft helemaal niemand het over gehad. Ik wil eerst de familie van Mohamed slachtoffer bezoeken en dat heb ik zoals gezegd gisteren gedaan. Ik wilde het verdriet met ze delen en ik wilde hier niet komen met lege handen. Dat was het doel waarom ik ook eerst het overzicht wilde hebben. En dat is de methode waarop ik werk. En daar ga ik wel mee door in de korte tijd dat ik in Amsterdam zal zijn. En nu ga ik naar huis. Bouchikni zal in Marokko worden begraven. De daders zijn nog altijd voortvluchtig.